Van de morgen om 10 uur komt een groep van een lietse 40 man bij het stadhuis van Hazoan. Daar krijgen ze haar eerste Frieske stempel van de zogenaamde Camino der Lage Landen. Een estafette door het hele land. Elke provincie had hier een etappe en deze maanden binnen etappes in Friesland. En dat vieren we joort. En we rennen joort van Haas naar Sint-Jabek. Ben ik fietsers onderwijs, want dan ben ik soort mensen die naar Santiago fietsen. Deze fietsers binnen van de man van de andere kant van de Oslu die kwam om in Sint-Jabek een speciale estafettestok te oerlangen onder de kuiders. Hoewel het pilgrimsrennen een traditie is die al eeuwen oud is er ook in deze moderne tijd een soort animo voor. Het neemt enorm toe. Steeds meer mensen ontdekken de oude wegen naar Santiago, maar ik naar Rome en naar Jeruzalem. Ja, het lijkt het wel of de hele wereld weer op paard gaat naar eeuwen van stilstaan. Ja. En wat loopt ze daar zijn aan? Ik denk dat het rust, de eigen tempo, als het op paard gaat, als het nog rinst of fietst, de dagen bent van diezelfde, dan kun je ze zelf inplannen. En dat binnen meestal Sint-Wurg gaan we dat net in een dijstig libben meer. De bekende pelgrimsroute begint in Sint-Jabek en rint naar het Spaanse Santiago de Compostela. Je zou de apostel Jacobus begroeven liggen. Al eeuwenlang rennen mensen de route door België, Frankrijk en Spanje. Ik Monique Wijfels, fanatiek kuider, had ondervinding met de Meunstertocht. Eigenlijk moet je wel een beetje gek wezen om dat te doen zelf. Het is gewoon, ik heb de tent heb je meegenomen en 2 pelgrimstaffen. En toen ben je gewoon op paard gegaan. En ja, dan beleef je van alles onderwijs. De mooiste dingen. En dan is het zo gek nog net. Op 9 maart nemen Greensloon en Drenthe de stok weer oer.